En toen kreeg ik een mailtje dat vlog 130 wegens privacy schending was verwijderd. Er was een klacht geweest. Ik ga straks in de pauze eventjes kijken naar de video waar dan eventueel iemand anders in beeld zou zijn. Dan ga ik dat stukje eruit knippen en dan hopen dat ik hem opnieuw geüpload krijg. Dus de vlog zal ongeveer hetzelfde zijn. Alleen er zal misschien een klein stukje missen. Er zijn twee punten waarbij ik het idee heb van ja, daar staat iemand in beeld. En goed, dat zou dan ongetwijfeld terecht zijn. En dan knip ik er gewoon uit en dan plaats ik hem opnieuw. Dus de vlog die vandaag of morgen online komt, dat is dus eigenlijk vlog 130 aangepast. Dus als je die al gezien hebt, heeft het niet veel meer waarde om die te kijken. Dat was wel jammer, want ik had dik 500 views op die video, op die vlog. Maar ja, goed, het is niet anders. En ook ik hoor me aan de regeltjes te houden. En als ik daarbij iemand benadeeld heb, is dat zeker niet de bedoeling geweest. Volgende week gewoon weer een nieuwe vlog. Let's go!